Dong stjongt. Daar is geen ontkomen aan. Vooral in zulke grote bulten. Maar de nieuwe luchtwasker van Mestverwerking Friesland filtert de lucht. Het apparaat dat zo'n €650.000 kost had is uniek. Hij waskert de lucht in 3 chemische en 2 biologische stappen. Zo, hierbij komen we bij de ingaande lucht. Wij doen de kranen voor de veiligheid dicht. Dan kunnen we in de wasser kijken waar de lucht wordt verzameld. We hebben alles afsluitbaar, als bijvoorbeeld onderdraaien de pompen. Maar we kunnen hier boven de kranen dichtdraaien. En dan kunnen we veilig, niet erin, maar veilig kijken wat hierachter gebeurt. Hier krijgt de stjonkende donglucht vanuit de opslaghal de eerste chemische behandeling. Daarna volg je dus nog 2 stappen. Dit is de laatste stap van de chemische wasser. En er zit ook in deze stap zit ook gelijk een druppelvanger in. Anders zou de chemische vloeistof naar de biologische wasser gaan. Dan gaan de bacteriën gelijk dood. Die bacteriën zorgen voor de biologische behandeling. Hier is de lucht veilig en hier kan je zo inlopen. Buurtbewoners zijn benauwd dat de oorlogstrogstank nog voller groter worden zou. En camping Botnia hier kregen al klachten van de gasten. Waar vorige jaar meemaken dat je dus krijgt naar je mensenkamer een camper. En die zijn, wij komen uit Brabant, wij en nu zitten we weer in Brabant. Voor hun gevoel. En die bij mij jellen weer voortgaan. Die zijn sorry, het is hier mooi, maar wij gaan weer voort. Scherf is uitzoeken dat zijn luchtwasker klachten door stank voorkomt. Hier kan geen stank meer uitkomen. Nou, dat ding dus draait deze maand, dan moeten we eerlijk zeggen, we hebben net zo heel veel last van. Dus we 2 keer op mijn jaren dat we een beetje zijn, nou het is nou correct, of roept hem even, maar nou, als het zo blijft, ben ik heel tevreden. Maar je moest het wel eerst even zien voordat je het leelde. Ja, zeg ik nog steeds, ja. En intussen zit de door van de hal dat de dong leidt gewoon de hele dag iepen. Hier ruik je mest en hier ruik je helemaal niks. Dus ja, de luchtwasser die werkt.